Nou, goeie. Goeie. Is de hond wel blij met u? Ja, die is heel blij. Dat is onze bels. Oh ja? Als je meestal binnen, dan blaft toen. Ja. En dus, Wat is dan aan? nou ja, wij hebben hier Krekouwer en Sneurnuze plattelandswinkeltje hier. Oh? Hè? Zo'n prachtig winkeltje weet je van alles keepje kennen. En eigenlijk, ons motto is eigenlijk alles wat de natuur te bieden heeft. Daar zoek ik wat handel in. En voor de meesten is het genieten. Ja. Hè? Maar waarom... Als een winkel... Oh, daar ben er meer. Ja, je kan je gratis, want we ben ik een rustpunt. Rustpunt nu, daar hebben we ook bij op Joen. En dan kan meesten hier een bakje koffie hellen. En zitten gaan. En eventjes hier geniet op onze steiger. Geniet steiger, zoals mijn man dan. En dan heerlijk genieten van de natuur om je heen. Wat je even om je heen ziet, dan zie je daar dus het Prinses Margrietkanaal, het Stadeiland, de Haukensleert naar Snits. Nou ja, hier hebben wij een gouden plakje. Ja. Dus alleen nog de wereldrintje wil hier. Ja. Dus je moet heen en je moet weer om. Maar hoe Dus. komt het dan bij zo'n winkeltje, zo'n rustpunt? Vind je dat leuk, meestal om je heen? Ja, ik vind dat hartstikke leuk. Oh. Het verhaaltje met meestal om je heen. Maar ik gewoon wat verkeep je natuurlijk. Hè? We hier een prachtig mooie pluk toen met zinnenblom. Nou, en dan verkeep je. Maar meestal de zelwietziekje. De dahlias pluktuin is er nog. Pompoen en kalebassen is mijn hobby. En alles wat de natuur brengt en wat ik wat handel in zag, vind ik mooi. En waar zijn de dames dan? Nou, dat zijn mijn dochters. Oh. Dus de oudste dochter en de jongste dochter. En de oren twee die komen krijg in de auto thuis. Oh, daar is nog meer. Ja, nog twee. En je help ik mooi. Ja, we hebben het leuk om mooi aan natuurlijk ik te doen, hè? Dat we mooi het gezin dit hier deel kunnen zetten. Dus iedereen die helpt wat mooi dan. We halen altijd de ooien uit de hokken en dat brengen we dan hier in het huis. En die sieraden natuurlijk. Ja, en ik maak mijn eigen sieraden en dat is ik dan hier tel. Oh ja? Ja. Wat leuk. Hoe komt Tess erbij dan? Nou, ik vond het zelf altijd al leuk om dingetjes te maken. Sinds daar heb ik dat dus bedacht. Dit is mijn hoekje. Rint dat ik het als beste? Of, Nee, de ooien deden het toch wel het beste. Ja. Maar sommige mensen vinden het toch wel leuk om te keepje als cadeautje of voor hunzelf. Je hebt toch het mooiste gezin, want je mijn man heeft, mijn zoon en ik alles opbouwd hier, hè? En je hem echt van hechte boom bij elkaar? Ja, ja. Dus wij hebben een moeilijke tijd mee maken en ja, wij zijn er altijd machinaal geven ervoor. Ja. En wat wie de moeilijke tiert? Nou, we zijn stap met werkje Oké. in december en ja, dan met de knop om. En ja, dat was een hele vervelende tijd, emotionele tijd. Maar ja, nu gaan we weer verder en zie je de positieve dingen. We hebben nu een camper en caravanstalling erin. En ja, dat biedt ik weer mogelijkheden en kansen. En we zeggen eigenlijk altijd wel van gezondheid is nummer 1. Hè? Dat is het allerbelangrijkste. En dan kom je een heel eind. Dus.